En de start van de Derby K is gevallen. 15 combinaties zijn op pad. En na de start heeft Michael Niemczyk de leiding genomen met Kate Baldwin. Maar Colonel Parker komt aan de buitenzijde. En aan de binnenzijde zien we Kona Kefboko en ook Kali Smart aangesloten. Kate Baldwin gaat op avontuur aan kop in deze Derby K. Met aan de buitenzijde dan Colonel Parker. We zien de galoppade in de beginfase voor Kansas Lobel. Kansas Lobel die kan er een kruis over maken. Is op te grote achterstand geraakt om nog competitief te worden. En de paarden gaan op weg naar de overkant van de baan. Waar een strijd om de leiding is ontstaan. Met aan de binnenzijde Kate Baldwin. Aan de buitenzijde wordt de strijd gestaakt door Colonel Parker. Binnendoor schuift dan op aan de relingzijde die Kona Kefboko. En Colonel Parker mag er wel tussen bij Kali Smart. Paard nummer 5. Maar er komt een reactie. Want daar komt Ebbingen met zijn topfavoriet Kentucky River. En die zet daar de aanval in op Michael Niemczyk met zijn Kate Baldwin. En het lijkt hem te laten lopen aan de buitenzijde. Aan de buitenzijde gaat hij doordrukken. Kentucky River. En voor de bocht neemt hij de leiding over. Ja, Ebbingen denkt van ik zal toch uit het gedrang blijven. Mocht er gedrang komen, dan ben ik in ieder geval veilig. Hij heeft de koers nu in handen. Het is Kentucky River die met een lengtevoorsprong nu leidt op Kate Baldwin. Kona Kefboko, die ligt op de derde plaats en die wordt op een lengte gevolgd door Kilimanjaro. Daarachter volgt dan Colonel Parker aan de binnenzijde met verderweg in het veld dan Kaboom en Kali Smart. Dat zijn de frontrankers op dit ogenblik als de paarden in twee sporen de rechte lijn voor de tribune inkomen. Met straks bij het passeren van de finishpaal nog een volledige ronde te gaan. Vooralsnog is het Kentucky River met Rick Ebbingen die een lengtevoorsprong heeft. We zien de rijders allemaal omkijken. Ze gaan kijken. Waar hun gevreesde concurrenten zitten. Nou, ze zitten her en der verspreid. Maar het is nog altijd aan de leiding Kentucky River met een lengte voorsprong op Kate Baldwin. Dan Kilimanjaro aan de buitenzijde van Kona Kefboko. Gevolgd door Kaboom. Laatste ronde van de Derby K met Kentucky River aan kop van het veld. Aan de binnenzijde daarachter geen meter te veel voor Kate Baldwin. Daarachter aan de buitenzijde geen gemakkelijke koers voor Kilimanjaro. Maar we weten allemaal, het is wel een krachtpatser. Achter deze paarden krijgt natuurlijk Kaboom een fantastische koers. En aan de binnenzijde geen meter te veel voor Kona Kefboko. Handenvol voor Jaap van Rijn achter Colonel Parker. Ook die lijkt daar makkelijk te zitten. Carola heeft best een mooie positie gevonden met Giel Wildhagen. En die ligt daar op de zesde plaats. Het zou een sprookje zijn. Kiss and Ride volgt met Kali Smart en de komt wat reactie in het veld. Vanuit de staart van het veld proberen ze naar voren te komen. Maar normaal gesproken zal ze dadelijk ook het tempo omhoog gaan. En we gaan al op weg naar de laatste bocht met uw grote favoriet aan de leiding. Kentucky River. Aad van Schier op de toppen van zijn tenen. Kentucky River heeft een lengtevoorsprong als de paarden de laatste bocht gaan indraaien. Met op de tweede plaats nog altijd Kate Baldwin en aan de buitenzijde Kilimanjaro. Dan Kona Kefboko met Kaboom. Dat zijn de best geplaatste paarden. Ook Cosmos Renka die komt vanuit het middenveld wat naar voren. Daarachter volgt dan Carola met aan de binnenzijde Colonel Parker. Zo komen we dan de laatste bocht uit te gaan. De laatste rechte lijn in. 400 meter nog te gaan in de Derby K. En het is Kentucky River die nog altijd leidt. Kentucky River heeft de leiding hier. Met op de tweede plaats Kate Baldwin. Daar komt Kilimanjaro aan de buitenzijde. Aan de binnenzijde Cosmos, Renka, dan Kaboom en Carola. Helemaal in de laatste meter zijn de paarden. En dan is het Kentucky River die uitloopt. Kentucky River heeft 2, 3, 4 lengte voorsprong genomen. Aad van Schie, dit is je dag, je eerste derby. Kentucky River wint het. Op de tweede plaats daarachter Kate Baldwin. Dan is het Carola met Cosmos, Renka en Kilimanjaro.